Hallo Black Legion en welkom bij Call of Duty Black Ops 2 Zombies. We gaan Nuketown een keer doen. Survival is een poosje geleden dat we Nuketown hebben gedaan. Ik ga hem solo doen. Dus solo survival, eens even kijken hoe ver we kunnen komen. Ik hoop dat het een beetje mijn dag is. De afgelopen paar keren met Deadly was het beide onze dag niet. Vandaar dat we redelijk snel dood gingen. Dus hopelijk is dat vandaag anders. En haal ik een hoge ronde solo. Het zou fijn zijn. Het zou leuk zijn. Maar we laten ons verrassen natuurlijk. Niemand weet dat. Niemand kan in de toekomst kijken. Dus ik ben benieuwd. Daar staan we in ieder geval. Zo mooi. Daarginds is de random box. In mijn favoriete tuin. Die van Yves is die. Die van mij is die. Nou, als het goed is komt er nog een perk aan. Ja. Dat is Quick Revivals. Oh, vuile zombie. Die valt altijd daar en is altijd Quick Revive. En die is ook heel handig. Quick Revive is altijd handig. You need a little revive. You need a little revive. Hier, yes, is dat geen goede imitatie? Oh, yeah. Dat was zombie nummer 4. Oeh, jij bent gezellig dichtbij. Zombie nummer 5. Daar hebben we zombie nummer 6. Aangenaam. Dus, we hebben 6 zombies vermoord. Goed zo! Dus in de eerste ronde zijn er 6. Volgens mij met 2 man zijn er dan 12. Met 3 man zijn er 18. En met 4 man... 36? Ik weet niet meer. Er zit een verdubbeling in. Er zit een factor in met welke, hoeveel spelers je bent, zeg maar. Hoeveel zombies meer je krijgt, maar... Weet ik zo niet meer. Ik weet alleen dat ik naar de random box wil zometeen. En dat ik waarschijnlijk nog wel een M14 moet kopen ook. Oh, denk het wel. Zo, kijk. Ja, dat wordt wel M14 kooptijd. Op zich geen ramp van een 14 is niet slecht. Ik met aimen wel, blijkbaar. Dus dat begint goed, begint goed. Maar normaal is het 1 schot en knife. Mijn M14 is op zich wel chill qua dat. Gewoon het aantal rondes, dat is het min 1 is het aantal schoten dat je moet doen en dan gewoon een keer knifen. Kaboom. Hallo Richthofen. 750 hebben we nog genoeg? Nee, we moeten die deur nog opkopen. Wat vind ik fijner? Dit. Vind ik fijner. Wat vind ik fijner, want we kunnen altijd nog naar boven, dan kunnen we hier afspringen. Maar dan heb je hier niets van last van. Als je hier komt, dan heb je altijd nog dat ze van de zijkant kunnen komen of wat dan ook. Dat is fucked up. Maar hier heb ik iets meer rust, vind ik. Er komt nog een ding aan. Oh, spannend. Wat zal dat zijn? Oh, fuck. Je hebt geen hand meer. Mooi. Jug, jij bent het. Mooi, het is Jug. Even puntjes sparen. En dan komt het nog helemaal goed ook. Dan pakken we eerst Jug, want we hebben nog genoeg calls in die M14 op zich. Vind ik toch? Ah, die ene is dood. Was de laatste? Nee. Ah, daar. What the fuck? Ja, yeah, wat moet jij nou doen? Oh, laten we eerst jou maar even killen. Fuck. Hey vriend. Hallo jongeman. Hier is de actie. Hallo.
Mooi. Hallo? What the hell? Hey, hij heeft eindelijk gevonden waar hij door moet, volgens mij. Of hij is gedespawned. Hij is gedespawned. Daar hebben we je. Ben je op een nieuw plekje gespawned, jongen. Arme jongen, kon je de weg niet vinden. Spijtig toch. Mooi, Juggy. Oh. Zo mooi. Dat scheelt in ieder geval. Normaal is dat fucked up om dat ding te vinden. Oh, oeps. Wordt nou 3 schoten schieten, dus we hebben niet zo heel veel tijd met alles. Mooi. Hij moet er nog steeds uitkijken, want er zijn er best wel zombies. En ze komen overal vandaan nu. Dus we moeten onszelf niet vastrennen. Iets wat we nu wel een klein beetje aan het doen waren. Maar dat ik op miraculeuze wijze overleefd heb. Oeh, mooi. Nee, crawler. Start, jongen. Oh, nee. Ik ga geen marathon met jou lopen, vriend. Geen haar aan mijn hoofd die daaraan denkt. Mooi. Dankjewel, game. Zo fijn. Zo heel fijn. Doe maar dan. Ik zat te denken, met die pistool kunnen we veel meer punten halen. Hitmarkers, zeg maar. Maar dit wil ook wel. What the fuck? Hoezo vloog dat dwars door die zombie heen? Dat is apart. La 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 la. La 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 la. Oeh, fuck. Oh. Het is wel goed dat we Jug hebben. Dan hadden we deze dingen zo 1, 2, 3 niet overleefd. Oké, puntje halen. Oh. Staff. Hey, de bus. De bus! Rennen! Mooi. There she come, there she come. Can take a fried chicken and she come. Barbecue. Oh my god, SMA. Die game heeft iets tegen mij hoor, met zo'n random mode. Als je denkt van, wow, de SMA, die is toch vet goed? Nee. Totaal niet. Dat ding hier. Ik weet niet of ik... Het valt nog mee nu, maar... Over het algemeen is dat ding zo scheef. Hier, kijk, zie je? Je ziet het wel. Hele fucking mag erop geschoten. En wat hit hij in een zombie? Vrij fucking weinig. Als je dit, met dit ding raak wil schieten, moet je... Oeh, fuck. Moet je ongeveer zo gaan schieten met een beetje geluk. Raak je dan niet. Kijk dan hoe scheef dit ding is. Echt, jongen. Dit wapen is echt gewoon zo bagger. Gewoon niet te filmen. Ook al doe ik het wel met fraps, het is gewoon niet mogelijk. Het is allemaal trucage, weet je. Ik haat dit ding, jongen. Echt heel hard ook. Dat zo'n ballen ding is. Geef mij alsjeblieft iets beters. Mooi, door deze.
Dan hebben we de Sheikom nog. Ah, weer een zombie die daar glitch staat. Oh, teddybeer. Maar hoe de fuck? What the fuck hebben die zombies hier voor problemen? Dus ik glitch je er allemaal achter het fucking houten ding. Mooi. Nee, helaas werkt het niet. Waar komt de random box? Random box. Random box. De Sheikom op zich is niet slecht. Maar... het aantal ammo-kogels dinges wat hij heeft is een beetje crap. Daar moet ik nou ook een beetje voorzichtig aan doen. Ik wil alleen even kijken waar dat ding spawnt. Oh, okay, die spawnt er ginds ook. Oh, fuck. Want dan moet ik daarheen. Voor de random box en voor de perk. Oh, fucking hell. Tuurlijk gingen we vast in de fucking deur. Ik had altijd hetzelfde, jongen. Altijd fucking hetzelfde. Double points. Waarom, game? Mooi. Mooi. Dat is... de shitty shotgun. Kon nog net één keer. Monkey bombs. Is niet slecht. Zie die shotgun vallen van me. Er zijn gewoon betere wapens in de game. Volgens mij is die... oh ja, dit is de Remington. Dat is helemaal een crap ding. Oké, tweede keer revive kopen. Nu al. Dus dat is niet zo mooi. Maar ja, weinig aan te doen. Zeer weinig aan te doen. Ah, speed cola, mooi. Dat is ook handig. Vooral bij die hammer. Double tap is ook ziek handig daarmee. Maar speed cola ook wel. Maar dan moeten we het wel hebben. Oh, daar hebben we er nog een. Ah, oh, daar liggen ze. Hand in hand. Oh. Oh, zo zielig. Ze hebben bijna geen hoofd meer. Oh. Waren beide jongetjes. Nee. Nou, komt er maar. En we hebben dus ook nog monkeys, dus die kunnen we ook altijd nog gooien mocht iets niet helemaal goed gaan. Volgens plan. Dan gaan we die zoals nu even gooien. En dan lopen ze daar allemaal lekker naartoe. En dan gooien we nog een monkey en nog een monkey. Gaan we even reloaden. Lekker langzaam. En hem oppakken, klaar. En dan hebben we volle monkeys. Oh crap. Ja, jij moet weer anders lopen, hè. Altijd weer één zombie die speciaal moet zijn. Anders moet doen dan de rest. Is toch wat met die zombies. Jee, nog een paar puntjes. En ik kan speed cola kopen en dan duurt het niet meer zo lang. Nog steeds één schot. Nope. Ah, normaal toch wel, neem ik aan. Jawel. Mooi. Maar is dit op zich nog steeds wel een goed backup wapen. We hebben niet zo heel veel kogels erin dan, maar dan kunnen we tenminste een beetje... hard rachen in het geval van nood kunnen we in ieder geval snel schieten. Oh, een nuke! Oh, nog een nuke!
Maar als we nou niet genoeg punten hebben, dan weet ik het niet meer. Mooi, speed cola. Oh, nog iets. Double points. Dual pistols, fuck it. Want zoveel kogels hadden we niet meer in die shotgun. Galil, dat is prima. Daar ga ik wel mee akkoord. Beter dan de dual pistols. Oké, okay, bring it, zombies. Wow, what the fuck heeft mijn muis mee glas aan? Mijn muis blaf. Blaf? Mijn muis blaf. Steken. Bleef steken. De sniper. Wat krijgen we daar? De mesmerizer shotgun. Dat ging nog maar net. Wat krijgen we hier? De val. Wat krijgen we daar? De rocket launcher. Oké, fuck it. Oeh, mooi. Max ammo. Zo. En hoe is jouw vader doodgegaan? Nou, ik kreeg een monkey bomb eerst, dat bakkes. Oh, dat zou echt erg zijn, jongen. Als dat in de krant stond. Hij had nog zo'n mooi leven voor zich. Maar hij ging dood door een monkey bomb eerst, dat bakkes. Weer die Chicom. Ik ga niet die Chicom. Een Chicom die is... De kap 40, de kap 40. Kunt ik fried chicken en de kap 40. De rocket launcher, de rocket launcher. De type 25. Meh. Ook niet echt het beste wapen ooit. Verre van eigenlijk, zoals je ziet van die zombie zonder hoofd. Blijft gewoon doorbanjeren. Net alsof er niks aan de hand is. Eens we hier moeten uitkijken bij deze tuin is voor die bunker. Die bunker die nakt je anders had ook. Als je achter die bunker blijft steken, zeg maar. Mooi, die game heeft het ver. Oh fuck, verder wel goed met mij voor. Met zijn sales. Die sales van hun die vind ik wel fijn. Winter sale. Fire sale. Op zich werkt dit plan wel goed. Oh, heen en weer rennen. Wat is dat? Oeh, de RPD. Zoek niet langer. Oké, maar klaar. Ik weet niet wat daarin zit. Dual pistols. Fuck de dual pistols. Oké, nog snel, snel, snel. Misschien dat we een raygun krijgen. Dan hebben we nog iets. En anders dan fuck it. Ja, fuck helemaal, jongen, met je pistol. Game. Hoi, we hebben een RPD en de hammer. We hebben jug, we hebben quick revive en speed cola. Nu alleen double tap nog. En pack a punch. Als we die twee er nog bij hebben, dan komen we toch wel bij ronde 15. Dat wordt wel lastiger, dat meen ik serieus. Wat lastiger met de ronde, dat merk je goed. Ik kan het dak daar altijd nog open kopen, dat als we die rondjes zo gaan rennen, dat ik altijd nog daar naar boven kan rennen. Kan is niet altijd even de beste oplossing. Maar je moet wel een beetje een vaste looproute nemen. En ik wissel nog aardig wat af en toe. Kijk, en dan krijgen we zulke dingen. En dat is niet lief. Dat is niet erg bevorderlijk voor de gezondheid van je character. En ook zeker niet die bunker. Ik haat die bunker hier. Speed cola. Stemming up zou ook niet weg zijn. Mooi. De dondert iets nieuws uit de lucht. Wat ga jij zijn? Oh, fuck. Hebben we een crawler? Nee, we hebben geen crawler. Mooi. Tot ons hier tenminste. Nee, mooi, we hebben een crawler. Mooi. Yay, double tap. Mooi. Nog beter.
Als je nou denkt van, wow, what the fuck gebeurde daar? Oh, fuck. Dat was ik, die over mijn muis sensor heen ging. Even kijken of er misschien iets voor zat. Nou, die is behoorlijk gevoelig. Kan wel een haatje zijn of wat dan ook, dat hij het al zegt van, nee, ik werk niet meer. Goed. Vander. Oh, je bent zo'n schattige zombie. Wil jij altijd de beste deals hebben en vertrouwd games kopen, zonder op allerlei websites een account aan te maken? Dan ben je bij Kingwing aan het juiste adres. Voor meer informatie klik op de link in de beschrijving.